Tot oktober kunnen mensen nog genieten van alle poppen, muziek en alles wat er is te vinden in het Koekoeksnest in Nieuwvliet. Ronald Spiessens is de uitbater van het museumcafé en gaat met pensioen. Maar helemaal stoppen wil hij nog niet. Ik heb natuurlijk een collectie hier in het Koekoeksnest die ik een plaats wil geven. En mijn idee was om, ik heb containers aan kunnen schaffen. En dat wil ik eigenlijk alles in onderbrengen en er een tuinmuseum van maken. Zijn eerste idee was om de containers langs een fietsroute te zetten. Een route die minder populair is en om zo ook meer toeristen naar andere gebieden te trekken. Kost de gemeente niks. Het enige wat ik van de gemeente ergens hoopte te kunnen verwachten, dat ze een plaats voor me hadden. En dat het in de buurt van een rioolgemaal zou zijn. En dat zij eventueel zou meedenken om er zonnepanelen op te leggen. En op die manier het klimaat neutraal te maken. Maar interesse was er niet vanuit de gemeente. En dus ging Ronald op zoek naar een nieuw idee. Ik heb 700 meter eigen grond achter mijn huis liggen. En dat ligt braak. Dus ik had zoiets van, ik zet er die containers op. En ik had op internet gezien dat je op eigen terrein zonder vergunning containers kunt zetten. Dus daar ben ik dan ook maar vanuit gegaan. Ook dat idee lijkt nu niet aan te slaan bij de gemeente Sluis. Want waar de grond van Ronald eerst een recreatieve bestemming had, wordt het nu als landbouwgrond aangeduid. Ik weet om duur ook niet meer wat de gemeente voor een bestemming eraan wil geven. Maar in ieder geval, het is nu landbouwgrond en dat mag dan niet. En nu word ik dus gesommeerd om die containers weer weg te halen. Toch heeft Ronald de moed nog niet op en probeert hij de politiek op een andere manier te bereiken. Nou, ik hoop ergens dat er mensen uit de gemeenteraad zich een keer gaan bezinnen wat dat eigenlijk, of het wel zo goed is dat alles verloren gaat. Kijk, het Koekoeksnest trekt 20.000 tot 30.000 bezoekers op een jaar. Nou, ik vind dat toch wel een mooi aantal is voor het toerisme. Maar stel dat ook dat niet lukt? Nou, aan een dooi paard kun je niet trekken, hè. Dus zover ik weet. En ik kan spullen gaan verkopen. Dat grote orgel dat achter me staat, dat zou ik al kunnen verkopen. Daar staat wel tegenover dat ik dat geld heb en dat ik dan bijvoorbeeld een campertje zou kunnen aanschaffen om een reisje naar Italië te doen of anderszins.